Withof voor Nederland Instituut Pstaviat Ziklo bij Spratnik Audioboekhof, basje de Nauki en Zika Nederlands Duime Duimelijntje Er leefde ooit een mooi klein meisje. Ze was nauwelijks half zo lang als een duim, dus gaven ze haar de naam Duimelijntje. S'nachts sliep ze in een bedje dat van een walnotendop was gemaakt, gevuld met zachte dons. Terwijl ze zich met bladeren toedekte. Op een dag zag een grote pad het slapende meisje en dacht dat het een mooie vrouw voor haar zoon zou worden. Dus besloot ze het meisje te ontvoeren. Toen Duimelijntje wakker werd, werd ze erg bang. Maar mama, ze is zo lelijk, kwaakte de pad met tegenzin en verborg zich in de biezen. Zijn moeder sprong achter hem aan. Toen duimelijntje weer alleen was, vulde haar ogen zich met traantjes. Plots verscheen er een mooie, kleurrijke vlinder naast haar. Help me, riep het meisje, ik weet niet hoe ik terug naar huis moet komen. De vlinder glimlachte, bond daarna een riem om zijn middel en zei tegen het meisje dat ze hem stevig moest vasthouden. Al snel droeg hij het blad waar Duimelijntje op zat richting de oever. Plots kwam er een grote meikever aangevlogen. Hij greep het meisje en vloog met haar naar een boom toe. Bzz bzz, zoemde de andere insecten met afschuw. Ze is geen geschikte vrouw voor jou. Ze heeft te weinig vleugels en benen. De meikever liet het meisje in een weide achter en vloog weg. Duimelijntje leidde nu een eenzaam leven. Ze dronk nectar en dauwdruppels en sliep onder een klisblad. Al snel kwam er een strenge winter. Op zoek naar onderdak stuitte het meisje op een muizenhol. De eigenaresse nam haar graag bij zich op. Op een dag bracht een mol zo zwart als de nacht Duimelijntje en de muis een bezoek. De hele avond vertelde hij saaie en sombere verhalen. En tenslotte nodigde de mol zijn buren uit om bij hem langs te komen. Toen ze de volgende dag in de duisternis door een lange gang naar het huis van de mol liepen, vonden ze een dode zwaluw. Toen ze terugkwam in het muizenhol, kon het meisje niet in slaap komen. Ze glipte zachtjes weg. En ging naar de vogel kijken. Terwijl ze de vogel tegen zich aanknuffelde, barstte ze in tranen uit. Plots hoorde ze de hartslag van de vogel. De zwaluw was niet echt dood, ze was alleen maar verkleumd van de kou. Duimelijntje wikkelde de vogel in een dekentje gemaakt van gras en gaf haar eten. Sindsdien kwam ze elke dag in het geheim hierheen om voor haar vriendinnetje te zorgen. Toen de lente kwam, herwon de zwaluw haar kracht. Vlieg met mij, duimelijntje, zei de zwaluw, die zich klaarmaakte om te vliegen. Je komt terug bij de weide, dan kun je weer met de vlinders spelen. Ik zou heel graag willen, maar ik kan mijn verzorgster niet in de steek laten. Ze is zo goed voor me geweest, de zwaluw fladderde met haar vleugels en vloog weg. Al snel vertelde de muis het meisje dat de mol om haar hand had gevraagd. Toen Duimelijntje dat hoorde, rende ze het huis uit. Ze wilde voor geen goud de vrouw worden van die saaie mol en de rest van haar leven onder de grond doorbrengen, zonder zon en bloemen. Plots hoorde ze een bekende stem: Vlieg met me mee, vlieg met me over de zee. Deze keer negeerde het meisje de dreigementen van de muis. Ze sprong op de rug van de zwaluw en samen vlogen ze weg naar warme landen. Daar werd Duimelijntje de vrouw van de mooiste onder de elven en leefde nog lang en gelukkig.